Unmastered. Unmastered. Gaan vanavond uitkom. Haha. Woehoe. Ik heb dan ook teruggekomen de retirement tijd. Nou zeg maar net terug om nou nacht te maken. Je moest je meer tijd voor die repressie. Alle dank ik heb nou geretire. Maar kan die is ik terug met een kambie. Kijk die tijd op mijn watch. Kan die roll move en ik nou terug om hem te slijven. Ik heb moest je tijd voor mijn optie. Alle dank je ga maar net flop op die trouw. Van ik heb moest je floppie. Je brouw mogen zien. Hij ken eens nou om scopie. Hij is maar net zeker lost en fout. Maar ik is gefound en niet drallen. Kijk hoe lijkt Pingy. Hij wil ook maar nog net kom drallen. Die ouwens wil maar net allemaal nou niet drallen. Lijkt zo la wie we gaan en niet drallen. Voel zeker ze zien hoe kijk ouwens. Moet niet zoals hij voelt. Voel maar net hoe ze afvind. Los ik drang van een tasje van allemaal. Kijk je kus aan nou drang van dat is nou niet lauw ID. Terug maar net op en nog gehassel uit. Wanneer ik zo bij hassel uit. Ik heb moest je verloren. Hoe kom moet ik dan nog verloren? Van ik sla niet dan in Engels en dan sla ik om mijn koos aan. Kijk ik heb niet meer tijd voor die uit te zien. Alle allemaal uit op mij. Maar ik ken niet face to face. Kom je luister kan er zeker achter mijn rag. Kijk hoe lijkt Samantha. Samantha kom report me op TikTok. Ik zeg als je nu lijkt ze me naar veel als ik kom dansen nou die mensen. Hoe kom report die mij. Maar je is ook dan een rapper. Ik is ook dan een rapper. Maar ik heb moeite tijd voor jou. Niet op veel haren. Je zegt als je nu lijkt ze je nu ook. Ja dat blijft zeker in een veel ook. Knock. Hoe is dit? Is er ID man net via terug op die scene van die. Kampia. Unmastered. En vanavond uitkom. Haha. Ik heb toch niet meer tijd voor Samantha. Mijn naar veel haren zit Brian en veel. Wat kan er van is al ID man? Woehoe. Nok, lal ideas weer terug.